Alas het instituut nou noemde, ik hoorde maar voelen dat una voor de wet. Una voor de wet. Waardoor toen is logo terug. De man zal vaf horen in zondu, mi brada. De man zal vaf horen in zondu. De man zal vaf korunu. Bijvoorbeeld, sana zondu, mi brada. Wat is zonde? Ah, zeg dat niet? Zonde nou een handeling tegen een wet voor cadeau. Simpel. Ik raad het op. Bijvoorbeeld, als een kartonet, een barbawet, nou een wet voor masragado. En masragado tak de perfect. Mi brada, je verstand toch? Hoe oud ben je? 14, je bent 14. Maar heb je al een flyer gehad? Oké, luister nou, als je thuis bent, ga vergelijken met de Bijbel. Geef het aan papa of mama. Oké? Zeg ze dat Jezus een zwarte man is.